De organisatie van het Truckfestival in Bedaard wil de komende jaren groter worden. Vanmorgen wie de start van de 9e editie van het festival, dat 1 keer in het 2 jaar houden wordt. Op het evenement is een groot verskaat om vrachtwijn te zien. Zowel ouderwetse als nieuwe modellen. We willen steeds professioneler proberen te worden. We zijn maar amateurs, maar als we die hinnen direct de jongens, nou mooi waar, wie maakt ze er een mooie dag van. En het leeft wel, ze nemen de huishouding mee, de braderie, er zijn aansten van de band, er een dingen. Dus het is eigenlijk een dag voor het hele gezin. Om 9 uur van de morgen ging een kolonne van meer dan 174 trucks terug bij Bedaard en verskaat het warpen in omjouwing. Het zorgde voor een gigantische stoet. Zowel bezoekers als deelnemers van binnen- en buiten Friesland binnen op het vrachtwijnspektakel aankwamen. Voor mij is het gewoon jeugdsentiment. En mijn heid hier altijd voort. Nou ja, en voor mij is dat gewoon het merk, zeg maar. Ik ben in mijn dagelijks leven ben ik ex-chauffeur, morgenridder. En dan kan ik wel zien, de morgenbussen die staan achterop. Nou, deze die hadden verjaagd. En die trekker die achterop staat, dat is een eencilinder. Dus ik heb beide soorten. De hele dag terug binnen er tal van activiteiten organiseren voor truckleefhabbers.